Goedenavond allemaal. Ik ben Michiel Koers, ik ben 24 jaar en ik ben getrouwd met Corine. Dat is die mooie vrouw die daar op de eerste rij zit. Ik ben grafisch ontwerper en ik ben actief bij Transformed. Nou, ik hoop vanavond iets te gaan vertellen, iets met jullie te delen over radicaliteit. Ik heb er wel even iets bij nodig. Ik heb wat planten meegenomen. Dat zijn de planten van buurvrouw Truus. Melvin die zal ze even ophalen. Ik vond hier een beetje, denk ja, het podium is wat kaal, dat kan wel wat versiering gebruiken. Even kijken hoor. Kijk, dat is één. Ja, Melvin die mag best even een applausje krijgen voor die planten. Is al een stuk beter, of niet? Ja, kijk, die maakt het helemaal af. We zetten hem een beetje vooraan, dan kun je het mooi zien. Zo, dankjewel Melvin. Goed, ik zei net al, ik wil vanavond iets met jullie delen over radicaliteit. Ik wil eerst even met jullie nadenken over wat radicaliteit nou precies is. Een beetje een moeilijk woord misschien. Dan gaan we kijken naar wat voorbeelden in de Bijbel van mensen die radicaal zijn. En als laatste wil ik met jullie gaan kijken hoe je dat nou in je eigen leven toe kan gaan passen. Maar ik ben wel even benieuwd gewoon wat mensen in de zaal met jullie denken wat radicaliteit is. Dus even kijken. Volgens mij heb jij wel een idee. Wat is radicaliteit? Oké, radicaliteit, dat wil ik graag zijn. En dat is iets eigenlijk dat je volledig voor God wil gaan zonder schaamte. Dat je langer hebt dan iedereen eigenlijk. Nou, gaaf. Dankjewel. Eens even kijken. Wie heeft het goed idee? Volgens mij weet jij ook wel wat radicaliteit is. Oh! Nee, je weet het niet? Nou, het maakt niet uit als je het niet weet. We gaan nou eens eventjes kijken wat het is. Mensen die hebben verschillende beelden bij radicaliteit. Je hoort mensen wel eens zeggen van, nou, ik denk aan radicale moslims bijvoorbeeld, weet je wel? Dat zijn die moslims die heel ver willen gaan, misschien wel aanslagen plegen voor hun geloof. Of je hoort iemand zeggen, ja, die persoon is radicaal tot geloof gekomen. Wat is dat nou precies? Radicaal, dat is volgens een uitleg die ik tegenkwam. Het is bereid zijn de uiterste gevolgen van een manier van denken, van een geloof te accepteren. En ook om te zetten in daden. Dus wat er eigenlijk staat is, radicaal zijn is, als je ergens in gelooft, bereid zijn alles te accepteren wat dat met zich meebrengt. En het ook te gaan doen. Dus je gelooft er niet alleen, maar je wilt het ook gaan doen. Nou, in de Bijbel staan een aantal mooie verhalen van mensen die radicaal zijn. Zo had je bijvoorbeeld Noach, die ken je vast wel. Noach die bouwde een gigantische boot. Omdat de Heer tegen hem had gezegd, het gaat zo hard regenen. De hele wereld die stroomt onder water. En ik wil dat jij een boot maakt waar jij met je gezin in kan, met je familie en de dieren. Zodat jullie gered worden. Maar het bizarre was, het had nog nooit geregend. Nou, wat denk je wat de mensen zeggen? Hier, die Noach, koppie, ja, die heeft het niet allemaal op de rij. Maar hij bouwde die boot wel. Hij geloofde dat het ging regenen. Maar hij was ook bereid om het om te zetten in daden. Dus hij was echt radicaal. Nou, een andere persoon, Abraham, heb je ook vast wel eens van gehoord. Abraham was een hele oude man. En de Heer beloofde hem, jij krijgt een zoon en daar zal een gigantisch volk uit voortkomen. En in eerste instantie duurde dat maar en duurde het maar. Hij denkt, ik ben al veel te oud. Nou, hij kreeg toch een zoon die de Heer hem had beloofd. Toen vroeg de Heer hem als een test van zijn geloof om zijn zoon te offeren. De enige zoon die hij had, waar een heel volk uit voortkwam. Maar Abraham die geloofde, dit is wat de Heer tegen mij heeft gezegd. En ik ben ook bereid het in daden om te zetten. Ik ga mijn zoon offeren. Nou, zoals jullie weten greep de Heer in en hoefde hij niet zijn zoon te offeren. En kwam daar dat hele volk uit voort, wat de Heer hem beloofd had. Nou, dat is wat radicaliteit is. 1, je gelooft het. En 2, je durft het ook te doen, wat het je ook kost. Nou, er is een ander voorbeeld waar ik het diepst op in wil duiken vandaag. Van iemand uit de Bijbel die heel radicaal was. En dat is Stefanus. Dat is een misschien wat onbekend figuur voor jou. Hij staat in het Bijbelboek Handelingen. In Handelingen kun je lezen hoe de eerste gemeente ontstond in Jeruzalem. En van daaruit hoe de apostelen het hele land doorgingen om het evangelie overal te brengen. Maar zover is het nog niet bij Stefanus. Hij is in een gemeente. Het is een jonge gemeente in Jeruzalem. En die dachten, weet je wat we doen? Er zijn hier weduwen, die hebben niks te eten, die hebben geen geld. Die gaan wij helpen. Dus de weduwen werden geholpen, die kregen te eten. Maar er ontstond een beetje ruzie. Want de mensen in de gemeente zeiden, die geen Jood waren, zeiden ja, is wel leuk hè, die weduwen worden hier geholpen. Maar de Joden, de Joodse weduwen, die krijgen meer. En onze weduwen, die niet Joods zijn, die krijgen minder. Dat is toch niet eerlijk?
Nou ja, het laatste wat je wil in een jonge gemeente is dat er ruzie is. Zeker over hoe de mensen worden geholpen. Dus de apostelen die de gemeente leidden, die dachten, wat doen we nou? Die kwamen bij elkaar en die dachten eens na. Ja, we zijn eigenlijk al knettertje druk. We moeten onderwijs geven hier in de gemeente. We moeten het woord van God verkondigen. We zijn druk met bidden. Ja, we hebben hier helemaal geen tijd voor, joh. En toen zei de een, weet je wat we doen? We wijzen 7 wijze mannen aan in de gemeente. Of beter nog, we vragen de gemeente om 7 wijze mannen uit te kiezen, vol van de Heilige Geest. Die kunnen dat werk mooi voor ons doen. Houden wij ruimte over voor onze taken. En wij kunnen gewoon verder gaan met wat we doen. En het probleem met die weduwe is opgelost. Nou, top oplossing. Ze gingen naar de gemeente en ze zeiden, denk even na. Er zitten vast 7 wijze mannen, vol van de Heilige Geest. Nou, die waren er. De eerste daarvan was Stefanus. De eerste die werd aangewezen. En in de Bijbel staat, hij was vol van de Heilige Geest. Hij deed wonderen en tekenen door het hele land. Nou, echt een topgast. Je zou kunnen zeggen, Revolution Time, dat was waar hij voor stond. Hij ging door het hele land heen. Leiding in de eerste gemeente. Maar lang heeft hij daar niet van kunnen genieten. En dat is wat we lezen in Handelingen. Om precies zijn Handelingen 6, vers 8 tot 15. En ik lees dat uit de Groot Nieuwsbijbel, daarom lees ik het van een papiertje. Want ik heb die Bijbel zelf niet, maar het is een hele mooie, duidelijke vertaling. Nou, Stefanus, hè, daar is hij. Volgens mij kunnen we hem op de beamer krijgen. Handelingen 6, vers 8 tot 15. Ja, kijk. Oh, dit is al de tweede slide. Kijk, daar is hij. Stefanus, die was vervuld van de kracht die hij van God gekregen had. Hij verrichtte grootste dingen en wonderen onder het volk. Maar sommigen kwamen tegen hem in verzet. Het waren leden van de zogenaamde synagoge van de Libertijnen. Waartoe Joden behoorden uit Cyrene, Alexandrië, Cilicië en Azië. Het zijn allemaal landen die nu andere namen hebben, maar rondom Israël. En ze begonnen met Stefanus een twistgesprek. Ze begonnen eigenlijk met hem ruzie te maken. Maar ze konden niet op tegen zijn wijsheid en tegen de Heilige Geest die door hem sprak. Toen kochten ze enkele mannen op. Die moesten zeggen, we hebben gehoord hoe hij Mozes en God lastert. Dus eigenlijk hoe hij liegt over God en God beledigt. Zo wisten ze het volk en de oudsten en de schriftgeleerden op te hitsen. Die werden hartstikke kwaad. Ze gingen op hem af, ze sleurden hem mee en ze brachten hem voor de Hoge Raad, voor de rechters zou je kunnen zeggen. En ze zorgden voor valse getuigen. Die zeiden, deze man, die spreekt zich zonder ophouden uit tegen deze heilige plaats en tegen de wet. We hebben hem horen zeggen dat die Jezus van Nazareth deze plek zal afbreken. En de voorschriften zal veranderen die Mozes ons heeft overgeleverd. Dus de wet van Mozes waar de Joden zich aan houden, ze zeiden dat hij die wil veranderen. Alle leden van de Hoge Raad die vestigden hun blik op Stefanus en ze zagen een gezicht als van een engel. Nou, wat je hier ziet gebeuren, dat is iets wat vaak gebeurt. Iemand die is goed bezig voor de Heer. Iemand die denkt, man, ik ga Jezus volgen, ik ga het koninkrijk vergroten hier op aarde, ik wil dat de Heer door mij heen werkt. Nou, dan zie je vaak dat daar tegenstand gaat ontstaan. Dat gaat ergens botsen. Nou, dat was hier ook het geval. Het botste met de mensen van de synagoge van de Libertijnen. Nou, ik kan me goed voorstellen dat je niet weet wie dat waren. Dat ga ik even uitleggen. Er was een tijd dat het Joodse volk in ballingschap werd gebracht. Dat is een moeilijk woord wat eigenlijk een beetje betekent dat het hele volk in één keer ontvoerd werd. Ze werden compleet meegenomen naar het buitenland. Jullie moeten hier wonen, jullie moeten werken als slaven en je mag niet terug naar je eigen land. Nou, je kan je voorstellen, dat is nogal een heftige situatie. Stel dat heel Nederland ineens werd ontvoerd en allemaal in Engeland moeten gaan wonen. Nou, dat is nogal heftig, je mag niet terug. Wat doe je in zo'n situatie? Je houdt je vast aan het enige wat je eigenlijk nog hebt. Nou, dat was in dit geval, wat bindt ze samen? De Joodse gewoonten, de Joodse wetten. Die wilden ze houden, want wij zijn Joden. We willen Joden blijven, dat is wat ze zeiden. En ze werden echt bloedfanatiek. Die wetten, daar ging het om. Die wetten willen we houden. Die gewoontes. Nou, ze bleven dus Joden terwijl ze in het buitenland waren. En toen ze eindelijk terug mochten, werden ze eigenlijk alleen maar fanatieker. Nu hadden ze weer de ruimte om hun wetten te houden. Hun gewoontes uit te voeren. Ze konden eigenlijk alleen nog maar aan die wetten denken. En niet buiten die wet. Die wet, dat was hetgene waar het om ging. En iets anders, dat bestond er niet. Nou, dat was vooral wat er zo botste met Stefanus. Want die ging rond om het verhaal van Jezus te vertellen. Die vertelde, als je bij God de Vader wil komen, dan moet je Jezus aannemen. Jezus is de weg naar de Heer. Terwijl zij dachten, als je de wetjes maar volgt, als je die regeltjes maar doet,
dan kom je vanzelf in de hemel. Nou, dat botst, dat snap je. Die kwamen in een discussie. En in eerste instantie gaan ze natuurlijk discussiëren, proberen ze om klem te praten. Maar dat lukte niet, want Stefanus die was, zoals we lazen, vervuld van de Heilige Geest. Die sprak zulke wijze woorden, er was geen spel tussen te krijgen. Nou, als het niet goed schiks kwam, dan maar kwaadschiks. Dus ze beginnen over hem te liegen. Ze zeggen, hij wil de wet van Mozes veranderen, hij spot met God. Nou, dat is allemaal niet waar. Maar daardoor komt hij wel in een heel lastig pakket. Moet je maar eens voorstellen. Hij wordt meegesleurd voor de rechtbank. Woedende groep mensen om hem heen. Die liegen, die zeggen, hij doet dit, hij doet dat. Allemaal niet waar. Nou, ik kan me goed voorstellen dat hij hartstikke kwaad was. Of hartstikke bang. Ja, hoe reageer je nou in zo'n situatie? Die mensen die willen je wel villen omdat je liegt. Ze brengen valse getuigen. Die dingen zeggen over jou die niet waar zijn. Ze zeggen zelfs dat je de wet wil veranderen. Nou, Stefanus die werd niet boos. Stefanus die bleef rustig. Wat deed hij wel? Dat lezen we hier niet. Dat is als je verder leest in Handelingen. Handelingen 7, dat moet je thuis maar eens opzoeken. Hij gaat eigenlijk een soort van toespraak houden, een verhaal. En hij begint de hele geschiedenis van het volk Israël te beschrijven. Hij begint bij Abraham, de man waar ik het net al over had, de stamvader van het volk. En hij vertelt hoe die een mooie relatie had met God. Hoe God zelfs zei, Abraham is een vriend van mij. Abraham is iemand met wie ik kan bouwen. En daarna beschrijft hij de hele geschiedenis. Hij vertelt over Mozes die de wetten kreeg van de Heer. En daarna vertelt hij, jullie zeggen wel dat ik die wetten wil veranderen. Dat wil ik niet. Maar dat maakt eigenlijk helemaal niet uit, want jullie houden die wetten toch al niet. Jullie zijn schijnheilig. Je doet alsof je die wet volgt, maar eigenlijk, diep van binnen klopt er niks van. Nou, je kunt je voorstellen, die menigte is al hartstikke kwaad op Stefanus. Die werden nog bozer. Die waren echt woedend. Nou, als klap op de vuurpijl zegt hij zelfs in hoofdstuk 7 vers 51. Jullie halstarrige ongelovigen, jullie willen niet luisteren. Jullie verzetten jullie steeds weer tegen de Heilige Geest, zoals jullie voorouders ook al deden. Nou, die klapt er wel in. Jullie verzetten je tegen de Heilige Geest. Je zegt dat je de Heer wil dienen, maar dat doe je helemaal niet. En als laatste zegt hij zelfs, jullie zijn verraders. Jullie zijn moordenaars van de rechtvaardige. De rechtvaardige, dat is Jezus. Eigenlijk heeft hij daar gelijk in. Want nog niet zo lang geleden hebben de Joden Jezus aangeklaagd en uiteindelijk gekruisigd. Dus ze hebben de rechtvaardige gedood. Nou, maar op dat moment, dan gaat er bij de menigte een knop om. Dan denk je, ja, dit is niet normaal wat die vent zegt. Ze worden zo boos, ze kunnen niet meer normaal nadenken. Nou, wat er dan gebeurt, dat staat in Handelingen 7 vanaf vers 54. Een heftig stukje. Toen ze dit hoorden, knarsetanden ze van woede. Moet je je voorstellen. Ze konden gewoon helemaal niks meer nadenken. Ze werden razend op Stefanus. Maar vervuld van de Heilige Geest sloeg Stefanus zijn ogen op naar de hemel. Hij keek naar boven. En hij aanschouwde de glorie van God. En hij zag Jezus staan aan Gods rechterzijde. Hij zag eigenlijk de kracht van God en de schoonheid van God. En hij zag Jezus staan terwijl hij zo naar boven keek. En de hemel is open, zei hij. En ik zie de mensen zo staan aan de rechterzijde van God. Nou, maar die mensen, joh, die begonnen luid te schreeuwen. Ze stopten hun oren dicht, ze wilden het niet horen. Ze stormden als één man op hem af. Ze sleurden de stad uit om hem te stenigen. Dat wil zeggen dat ze zo lang stenen op hem gooien tot hij overleden is. En ze legden hun mantels af aan de voeten van de jonge man die Saulus heette. Ze stenigden Stefanus terwijl hij bad, Heere, ontvang mijn geest. Hij viel op de knieën en hij riep luid, Heer, reken hun deze misdaad niet aan. En met die woorden stierf hij. Nou, we hadden net over radicaliteit, over in daden omzetten wat je gelooft. Nou, dit is nog eens een sterk stukje radicaliteit dat Stefanus hier laat zien. Dan vraag je misschien af, hoezo dan? Hij doet toch niks? Hij zegt alleen maar een paar dingen. Maar wat hij hier eigenlijk doet, is een gebod wat Jezus heeft gegeven in de praktijk brengen. En dat geeft Jezus in een toespraak, wat wel de bergreden wordt genoemd. Daar zegt hij, heb uw vijanden lief. Zegen hen die u vervloeken. Doe goed aan hen die u haten. En bid voor degenen die u beledigen en u vervolgen. Nou, dat is nogal een pittig gebod, of niet? Heb je vijanden lief? Zegen hen die u vervloeken. Bid voor hen die u beledigen en vervolgen. Nou, zeker als je je die situatie voorstelt waar Stefanus in zit. Ze zijn hem gewoon aan het vermoorden. En wat doet hij? Hij wordt niet boos, hij probeert niet te vluchten. Hij bidt voor de mensen die proberen hem te vermoorden. Nou, dat is nogal heftig en radicaal. Maar je ziet,
Er gebeurt echt iets, want hij kijkt naar boven, hij kijkt naar de hemel en hij ziet als het ware de hemel opengaan. Geen idee hoe dat eruit ziet, het lijkt me heel gaaf. Hij ziet daar God de Vader staan en aan zijn rechterkant, dit is voor jullie de rechterkant en dit voor mij, staat Jezus, de Zoon van God. En dat is een heel bijzonder beeld. Op het eerste gezicht zou je dat misschien niet denken, maar overal waar beschreven wordt dat Jezus aan de rechterhand van God is, dan zit hij. En dat is een beeld dat hij rust heeft. Hij heeft zijn werk gedaan op aarde. Hij is aan het kruis gestorven voor onze zonden. En nu heeft hij rust verdiend. Hij mag eindelijk even lekker zitten. Maar hier staat hij. En dat is omdat hij betrokken is bij wat er gebeurt. Hij ziet een kind van mij, iemand die voor mij gaat, die wordt hier vermoord. Dan is hij actief. Hij staat niet toe te kijken of hij zit niet van, nou, jammer joh, Stefanus. Hij is actief, hij is betrokken. Maar wat wel bijzonder is, waar ik me eerst over verbaasde, er wordt niet ingegrepen. Je zou misschien denken, die Stefanus, bijzondere man, doet allemaal wonderen, tekenen. Nou, dan kan toch zo even een engel komen die hem zo wegtilt op andere plekken en hij ontsnapt. Gebeurt niet. Of je zou kunnen denken, de Heer die knipt in zijn vingers en al die mensen van de synagoge vallen dood neer. Had gekund, gebeurt ook niet. Ja, het leek mij een beetje zinloos. Het is toch jammer dat zo'n man sterft. Nou, het is niet zo zinloos als je over nadenkt wat er daarna gebeurt. Wat er daarna gebeurt staat namelijk ook in de Handelingen. De Stefanus die sterft en die menigte die is nog zo kwaad. Die zijn woedend. En die zeggen tegen elkaar, ha, dat was eentje van die christenen. Weet je wat we doen? We grijpen ze allemaal. En ze hitsen elkaar op. En ze zeggen, we gaan weer terug. We gaan Jeruzalem in. We slepen ze uit de huizen. Huppakee, in de gevangenis. En jij ben ik. Jou slaan we in elkaar. Nou, die christenen die laten dat natuurlijk niet zo gebeuren. Wat ga jij doen? Ze slaan op de vlucht. Logisch. Nou, die mensen van de synagoge waarschijnlijk erachteraan. Maar een aantal weten te ontsnappen. En wat gebeurt er nou? Die komen op allerlei plekken in het land terecht. In Judea en Samaria, dat zijn streken in Israël. Daar komen die christenen terecht. Gevlucht. Maar wat doen ze daar? Ze gaan daar het koninkrijk van God brengen. Ze gaan daar prediken over Jezus. Er gebeuren wonderen en tekenen. Mensen komen tot geloof. Er ontstaan gemeentes. En zo is er eigenlijk op een hele mooie manier het evangelie verspreid door heel Israël. Terwijl daarvoor alleen, of eigenlijk vooral, in Jeruzalem was. Dus op het eerste gezicht lijkt Stefanus te sterven. En lijkt het voor niks. Maar dat was niet zo. Op die manier is het evangelie gewoon door heel Israël gekomen. Dan moet je eens voorstellen wat er was gebeurd als hij niet radicaal was geweest. Ik kan me voorstellen hoe ik daar had gestaan. Oeh jongens, zo'n woedende groep om je heen, weet je wel, niet slaan. Nee, wat ik zei over die Jezus, dat was maar een grapje. Nee, ik meen het allemaal niet zo. Dat deed hij niet. Als hij het wel had gedaan, weet je, hij had misschien bam, een dreun op zijn neus gekregen, maar dan had hij gewoon naar huis kunnen gaan. Hij had geleefd. Maar wat was er niet gebeurd? Dat evangelie door het hele land verspreid. Die radicaliteit, die kon God gewoon gebruiken. Doordat Stefanus radicaal was, gebeurde er alsnog een wonder. En kregen die mensen van de synagoge eigenlijk een deksel op de neus. Zo kan God door radicaliteit heen werken. En wil hij dat gebruiken ook als hij radicaal bent. Ik neem even een slokje water. En dan gaan we eens even over die planten van buurvrouw Truus. Ik heb ze niet voor niks natuurlijk. Ik heb 2 planten. Zo. Die zijn allebei van buurvrouw Truus. Toen Corine en ik getrouwd zijn, hebben we ze gekregen. En er is iets aan de hand met die planten. De ene plant is radicaal, de andere plant is niet radicaal. Ja, klinkt misschien een beetje raar, maar dit is echt zo. Maar ik zal even uitleggen waarom. Radicaal, dat komt van een woord uit het Latijn en het woord is radix. En radix betekent wortel. Ik bedoel niet zo'n oranje wortel waar je hutspot van maakt, maar een wortel van een plant. Het is een stuk van de plant wat onder de grond zit. En de plant gebruikt dat om voeding van te krijgen. Hij haalt water uit de grond, voedingsstoffen en daardoor kan hij groeien. Maar een plant heeft nog een belangrijke andere functie, een wortel. En dat is om de plant stevigheid te geven. Als een plant geen wortels had, nou, dan was hij niet stevig, dan was hij niet radicaal. En één van deze 2 planten is niet radicaal. En je zou in eerste instantie aan de buitenkant dat niet kunnen zien. Want die wortels zitten onder de grond. Maar ja, zou jij me even willen helpen? We gaan eens even proberen welke plant radicaal is. Want
Pas als je in de problemen komt, als je onder druk komt te staan, dan kun je eigenlijk zien wie er radicaal is. Nou, probeer het maar eens bij die plant. Geef hem maar eens, trek hem maar eens aan. Kijken wat er stevig is. Nou kijk, je ziet het al. Dan is de plant zonder wortels. Nou, bij de minste of geringste valt hij om. Die is bepaald niet radicaal. Hoe zit het met die andere? Kijk, dat is nog eens een radicale plant. Je tilt hem gewoon met pot en al op. Dankjewel. Dat is gewoon wat radicaal is. Als je radicaal bent, dan heb je je wortels als het ware in de Heer liggen. Dan krijg je voeding, dan krijg je water. Maar het geeft je ook stevigheid. Het geeft je kracht, net als bij die planten. En ja, dan hoef je eigenlijk geen twijfel te hebben. Hoe zit het nou in de praktijk? Nou, voorbeeldje. Je kent het vast wel, je gaat gezellig met vrienden op stap. Die vrienden die zijn nogal dorstig. En die zeggen, nou weet je, 3 biertjes, 4 biertjes. Mijn avond is eigenlijk pas goed als ik na 16 biertjes van mijn barclub kom. Ja, ze zitten ertussen. En jij denkt, ja, dat past eigenlijk niet bij mij. Ik ben een christen en ik wil niet stomdronken naar huis gaan. Nou, jullie zitten daar naast elkaar lekker op de barclub, hè. Biertje erbij. En jij denkt, 1, 2, dan is het klaar. En die vriend naast je weet al hoe dat gaat. Ah joh, neem er nog eentje. Maakt het nou uit? En jij denkt, nou, eentje kan nog wel. Nou, die vriend aan de andere kant. Joh, neem er nog één. Of mag dat niet van het geloof van jou? Oh, jawel. Nog een biertje. En als je niet radicaal bent, dan ga je twijfelen. Dan denk je, ja, ik kan toch kiezen om wel een biertje te nemen. Ik kan er nog 6 drinken. Voor je het weet ben je net zo dronken als je vrienden, terwijl je het eigenlijk niet wou. En hoe anders is dat nou als je wel radicaal bent? Als jij al van tevoren hebt gedacht, ik wil de Heer volgen en voor mij is dat niet stomdronken naar huis gaan aan het eind van de avond. Ik ben radicaal. Ik ben bereid de consequenties te aanvaarden, wat het me ook kost, en dat om te zetten in daden. Hoef je daar niet over te twijfelen. Dan zit je op die barclub en dan zegt je vriend, hier neem nog een biertje. Dan denk je, oh lekker, ik drink er één. En nou, nog één. En dan denk je, ja, nu is het goed. En die andere vriend begint, hè. Hier wil jij er nog één. Ah ja, toen nou. Je hoeft niet te twijfelen. Je weet al wat de keuze is. Je denkt, ik ben radicaal, ik ga dat niet doen. Hier is voor mij de streep. En dan is die twijfel weg. Je hebt die zekerheid, je bent bereid de gevolgen te aanvaarden, je bent bereid om het te doen. Dan kun je radicaal zijn. En ja, hoe zit dat nou met wat andere dingen? Want dit is wel een voorbeeldje, maar misschien is het een beetje ver van je bedshow. Drink je vrienden niet zoveel, je bent er nooit gestenigd gelukkig. Ik kan me voorstellen, ja, ik niet. Ik kan me voorstellen als je denkt, hoe werkt dat nou voor mij? Nou, er zijn vast een aantal voorbeelden in je leven te verzinnen waarin jij radicaal zou kunnen zijn. Ik noemde net al even het uitgaan met je vrienden en denk je, ja, daar wil ik een grens in trekken. Misschien roddel je wel vaak met vriendinnen en denk je, ja, eigenlijk is dat niet netjes. Of kijk je naar pornografie op internet.